Jantine had op mijn agenda gezet een Nuverbultje op de Holle. En ik dacht dus, hol is je kont. Ja. Dus ik dacht een bult op die kont. Dus die patiënt kwam binnen en ik zei, doe je broek maar uit. En die patiënt keek me aan eigenlijk, maar het ging over een boeltje. Ik communiceer dan wel, zodat de patiënt met mij communiceert. Dat communiceer ik vooral met de huisarts. Van dit is wat er exact zijn is. En daar halen we dan samen weer een heel soort uit om te weten van oké, is het dan een spoed of is het net een spoed? Of met de JOTM bezocht worden? Of kan het morgen? Of... Nou, hiervoor hebben we drie jaar in de Randstad gewoond in Heemstede. En daar heb ik ook gewerkt als huisarts en als jeugdarts. Maar een beetje de landelijkheid van Friesland was zo absoluut wat me meer trekt. En dat komt een beetje voort uit het feit dat we daarvoor hebben 5 jaar Noorwegen praktijk gehad. Ja, daar heb je natuurlijk heel veel ruimte en heel veel natuur. En dat misten we een beetje, dus dat hebben we hier zeker terug. En u heeft net even een visite gelopen. Ja, zeker inderdaad. Ja. Een klein kindje geweest van 3 weken oud. Wat niet lekker was. Maar dat vroeg vooral bij de moeder even wat geruststelling. En gelukkig maar. Viel mee inderdaad, ja. Ja, hoe werkt zoiets? Ik zeg toen ik het eerst hoorde, toen dacht ik ook van het ligt in Afrika of zo. Maar die naam, er stond dat een echtpaar de praktijk overdeed eigenlijk. En die had een tekst die best wel aansprak voor ons. En zo hebben we eigenlijk niet eens verder gekeken naar van wat is nog meer op de markt of zo. Of wat voor andere praktijk kunnen overnemen. Maar het voelde meteen goed. Voordat ze bijna uit het Westen komen, is maar, vind ik het wel heel knap dat ze daar, ik zou voor iepen staan. Ik vind het knap dat ze Friese les nemen. Dat moest wel willen, dat moest hij wel interesseren voor de Friese taal. En natuurlijk is die hier heel belangrijk, maar ik vind het knap dat ze het waren. Oké, en hoe lang heeft u al Pien aan het oor? Ja, ik denk zo'n jaar hier. Kijk, toen we naar Noorwegen gingen, toen moest je echt die taal echt spreken. En hier hebben we het geluk dat je natuurlijk naar het Nederlands kan terugvallen. En sowieso het vak is vaak als mensen iets zeggen, is dat je dingen herhaalt. Ja, waardoor de mensen zich herkend voelen in hun klacht. Dat is een soort communicatietechniek. Dus dat gebruik ik ook als mijn eigen Friese les. Dus dat alles wat ze zeggen in het Fries, herhaal ik letterlijk. Nou, patiënt begreep het wel heel goed. Want die begrepen wel dat dokter net van de origine Fries praat. Maar ze begrepen wel dat het heel belangrijk is om op hun manier hun expressie naar buiten te brengen. Om duidelijk te maken wat ze nou exact bedoelen. Ja, of de selectie van het Fries een rol speelt bij selectie van een nieuwe collega. Nou, ik denk dat is wel een pre. Dus stel ik zou een heel geschikt kandidaat uit, weet ik veel, West-Friesland vinden. En die zou het niet spreken, maar dan zou je die misschien zelfs ook daarin kunnen faciliteren om dat wel te leren. Dus een totaalplaatje is natuurlijk wel, zeker, absoluut. Maar ik heb ook wel ingezien wat de meerwaarde is van wel spreken van de Friese taal. En het is ook echt leuk om wel wat te kunnen en zeker om te begrijpen. En we hebben natuurlijk die cursus van AVO ook gevolgd. En daar merk je dat je toch wat makkelijker wat dingen zegt en zeker dingen makkelijker verstaat. Maar zo goed als de huidige commissaris van de Koningin, ik weet niet of dat ooit gaat redden, maar het zou wel mooi zijn. Maar het is een turbulente baan, dus ja, weet je, de tijd vinden ook ervoor.